Thomas en ook Sergio. Kusje voor jullie. We hebben elkaar al heel lang niet gezien, hè. Maar ik ga toch weer een boekje voor jullie voorlezen. Dan kunnen jullie weer naar een nieuw verhaaltje luisteren. En dit boekje gaat over twee dieren die elkaar wel heel erg lief vinden. En ik vind jullie ook heel lief. Dus luister maar gauw naar het verhaaltje. Tot snel! Beer is op vlinder. Kijk, je ziet mijn vlinder. Mooi, hè? Beer is verliefd op vlinder. Hij vindt haar mooi. Zo mooi als een uitgeknipt stukje hemel. Ze dartelt van bloem tot bloem. Vlinder is zo licht, ze laat zelfs geen schaduw na. Beer wil graag vertellen wat hij voor haar voelt. Maar hij is verlegen en struikelt over zijn woorden. Vlinder luistert vol verbazing. Wat zegt Beer toch allemaal? Schrijf het maar op, zegt ze. Beer schrijft en tekent recht uit zijn hart. Bah, wat een geklieder, zegt Vlinder. Beer speelt een prachtig lied. Maar dan kijkt hij verbaasd naar Vlinder. Vlinder pakt haar zakdoek. Beer speelt zo mooi dat de tranen over haar wangen rollen. De bloemenwals, dat is mijn lievelingslied, zegt ze. Zeg het met bloemen. Beer plukt en plukt en plukt, zoveel als hij kan dragen. Maar Beer, waarom heb je alle bloemen geplukt? Je moet ze laten staan, anders geven ze geen honing meer. Hoe moet ik nu de winter doorkomen? Vraagt Vlinder. De winter, denkt Beer. Ik geef Vlinder een jas. Daar brei ik al mijn liefde in. Dankjewel, Beer, zegt Vlinder. Wil je hem bewaren tot het gaat sneeuwen? Ik lijk wel een ei.